Maar als je geen geheimen hebt, dan ben je een vrij man. Nou, neem een flinke lik van je raket. Heel dubbel. Deze zomer zijn 3FM Tussenuur en Clubhub met biechten on tour. Ik ben vandaag op het Milkshake Festival in Amsterdam. En de vraag die ik mij afvraag vandaag is... stel, er is één persoon die deze video niet mag zien. Wie zou dat dan zijn? Welkom in het Clubhub Biechthok. Wat is je naam? Nicole. Nicole, stel, er is één iemand die deze video niet mag zien. Wie is dat dan? Ja, dat is wel mijn vriendin Norien, omdat ze heel graag ook mee wilde. En ik ben zonder haar gegaan. Je bent zonder haar gegaan? Ja. Waarom? Ja, ik had iemand anders met wie ik ging. Ouch! Ik denk mijn moeder toch wel. Toch wel, hè? Ja, hè. En waarom? Ja, gewoon omdat ik vorig jaar zo lam was, dat ze gewoon bang is dat ik gewoon weer verkeerde dingen ga doen. Wat is je naam? Ik ben Linda. Hey Linda. Ik heb zelf een microfoon, hè. Oh ja. Wie is het? Ik denk dat dat misschien mijn oma is of zo. Ja? Ja, maar het ligt er aan wat ik ga zeggen. Ik heb nog niks ergs gezegd. Nee, ik wou net zeggen, dit is ongeveer de meest brave video van jou op het hele internet. It'll probably be my big brother. Your big brother? Yeah, probably be my older brother. Why? Just because I'm pretty much naked right now, so yeah. Let's put it that way. What will you say? Oh, just pretty much ask me to put some clothes on. Oh, yes. Really? Yeah. Just a really big brother move, though. Maar waarom je oma? Zij is nogal gechoqueerd over mijn levensstijl, denk ik. Wat is het ergste dat zij van jou heeft gezien? Mij naakt in een magazine. Oma, als je zou kijken, ik hoop dat ik je nog de rest van mijn leven kan choqueren. Where are you from? I'm from Iran. So, Alex, if there's one person in the whole wide world that can't see this video or should not see this video, who is it? A lot of my friends in Iran, they have a very, very bad situation because they don't have a gay pride or something like this, because there's illegal if you're gay. But yeah, I hope just all of them one day here. Yeah, I hope it as well, man. Terug het biechthok in. Mijn naam is Joram. Joram, ja. Transparantie is een groot goed, Joram. Transparantie is een groot goed, mensen. Maar wie mag hem niet kijken hebben? Dan? Als je geen geheimen hebt, dan ben je een vrij man. Nou, neem een flinke lik van je raket. Een flinke zuig aan mijn paal. Doe maar even een likje aan je raket. Zo, dat waren veel spannende antwoorden. Allereerst wil ik zeggen, mam, groetjes aan jou. Ik hoop namelijk dat jij deze video wel bekijkt. Maar ik ben ook wel benieuwd naar jouw antwoord. Wie zou jou niet mogen zien in zo'n video als dit? Drop het hieronder in de reacties. Ik ben heel benieuwd. Zie ik jou de volgende keer weer. Duimpje omhoog en groetjes. Wil jij dat ding even vasthouden? Ja. Dan kan ik een biertje gaan halen. Later.